Het is een agrieselijk gezicht. Haast alle 200 kilo aan vis is deer. Maar een peervisken gaat toe libben. Dit is een behoorlijke vangst en het gaat om roofvissen. Als je die uit het water haalt, betekent dat je het ecologisch evenwicht verstoort. En dat heeft dus gevolgen voor de gehele natuur. En dat niet alleen. In de netten zaten bijvoorbeeld ook een aantal eenden die verstrikt zijn geraakt. Ja, die hebben ook het leven moeten laten. Dus het heeft op allerlei manieren veel gevolgen voor de natuur. De streuperij wie bij Kolderwaarde tussen Koudem en Balk. De politie had invallen die in de huizen van de man en een vuurwapen en computerschieven in beslag nam. We hadden samen met de NVWA al langere tijd het vermoeden dat daar mogelijk gestroopt zou worden. Dus we hebben dat gebied extra in de gaten gehouden. En gisteren zagen we deze 3 mannen aankomen. Ze stapten in een bootje en kwamen even later terug met netten vol met vis. En het gaat dan om roofvis en dat was gevangen met staande netten en dat is verboden. Er werd onderzocht hoe lang de man al onder het streupen wienen en hoeveel yield ze ermee verzinnen ha.